Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat prijzen van import gaan stijgen. Dat is een bericht dat de Extra vandaag heeft van de Curaçao Manufacturers Association, CMA. Die laat weten dat ze nog geen duidelijk beeld hebben van wat de mogelijke impact zal zijn van het 10% invoertarief dat Amerika deze week heeft opgelegd aan producten die uit Curaçao worden geïmporteerd. De voorzitter van de CMA, Herbert Louis, geeft aan dat niet veel leden exporteren naar de VS, maar de prijzen die moeten worden betaald voor de spullen die naar Curaçao komen, die gaan zeker stijgen. Er zal ook worden gekeken wat de gevolgen zijn voor de export. Bijvoorbeeld Leanjes en Chobolobo, die exporteren nu drank naar Amerika. En ook zijn er bedrijven op Curaçao die fabrieken hebben in de VS, zoals Softex en Lovers. Veel hangt af van de concurrentie op de Amerikaanse markt. Als daar producten zijn die goedkoper zijn dan de spullen die vanuit Curaçao worden geëxporteerd, dan zal dat zeer nadelig voor ons zijn, deze nieuwe handelstarieven. Maar sowieso zullen de producten die vanuit Amerika hier komen duurder worden en dat zullen de mensen ook merken in de supermarkt. Politie arresteert overvaller. De politie heeft een 20-jarige man aangehouden. Dat gebeurde donderdagochtend vroeg. Er was een melding binnengekomen van een gewapende overval op een truckipang aan de Architectenweg. Daar aangekomen vertelde het personeel dat 3 mannen er vandoor waren gegaan met al het geld. De politie ging op onderzoek uit en trof de auto van de overvallers aan. Daarna volgde een achtervolging en die leidde er uiteindelijk toe dat de auto tegen een lantaarnpaal in Veres knalde. 2 overvallers wisten de vloed weg te komen. 1 kon worden gearresteerd. Deze 20-jarige man zit nog vast. En dan afscheidsdiner Pisas 2. We hebben gisteren foto's gekregen van een gezellig afscheidsdiner van de regering Pisas 2. Dat vond plaats bij restaurant La Via Roos. En daar werd teruggeblikt op de afgelopen jaren en volgens een persbericht van de overheid dankbaarheid uitgesproken voor de periode van samenwerking in dienst van het land en de gemeenschap. En ter gelegenheid van het verjaardag van Javier Silvania werd dat ook woensdag nog even gevierd. De minister van Financiën was jarig. Auto vliegt in brand. Dat was gisteren bij het Gouvernementsplein tegenover Forti. Stond een auto in de brand. Politie, brandweer kwam snel. Het vuur kon ook relatief snel gedomineerd worden, maar de straten werden wel afgezet, want er was natuurlijk dreiging van een exploderende auto. Nou, uiteindelijk is de motor helemaal uitgebrand en lijkt het om een geval van kortsluiting te gaan. Sabo bezoekt Curaçao en Aruba. De Nederlandse staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Digitalisering, Zsolt Szabo, bezoekt van 8 tot en met 11 april Aruba en Curaçao. En op Curaçao zal hij meedoen aan het 2-jaarlijks overleg met de gouverneurs van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Hij zal ook praten met minister-president Gilma Pik-Pisas, de demissionaire minister. En hij ontmoet vertegenwoordigers van Curaçao Transparente. Maar op donderdag 10 april spreekt hij met Anoushka Kova, de directeur van Chata, en Miles Marcera, directeur van Sinex, over de economische ontwikkelingen op het eiland. Verder heeft hij nog andere bezoeken en zal hij onder meer ook worden geïnformeerd over de grensbewaking van de Koninklijke Marechaussee. En gaat hij samen met minister van Financiën Silvania het werk van de douane in de haven bekijken. Dan viert de Rooms-Katholiek Schoolbestuur de Week van de Robot. Het is een onderwerp dat voor sommige kinderen echt nog heel lang in hun herinnering zal blijven. Want robotten, dat spreekt natuurlijk heel veel kinderen uit en aan. En in plaats van de Robotweek die in april wordt gevierd, heeft de Rooms-Katholiek Schoolbestuur ervoor gekozen om dat plaats te vinden van 24 tot en met 28 maart. En daar maakten de leerlingen kennis met de fascinerende wereld van robotica en technologie. En op het laatst konden ze ook zelf robotten maken en dat zorgde voor heel veel mooie producten. En de Rooms-Katholiek Schoolbestuur is
Ja, trots op het resultaat van het werk en benadrukt dat niet alleen de technische vaardigheden worden gestimuleerd, maar ook het belang van duurzaamheid en recycling wordt benadrukt, want de robotten zijn gemaakt van recycled materiaal. Hangslotjes voor de liefde. U kent het kunstwerk Love Hearts van Carlos Blaker in Punda. Dat viel afgelopen donderdag om, omdat er zoveel hangslotjes waren opgehangen dat het niet meer kon blijven bestaan. Nu zijn er hekken geplaatst, maar de toeristen blijven ook bij die hekken hangslotjes hangen, omdat ze op die manier hun liefde willen uiten. Nou, er wordt gewerkt aan een nieuw kunstwerk, dat zal in juni moeten worden geplaatst door Downtown Management Organization. En er is een waarschuwing afgegeven, omdat sommige toeristen hun hangslotjes zo graag willen ophangen, dat ze het niet aan het hak ophangen, maar op een van de kanonnen. Maar ja, die kunnen daar niet blijven hangen. Dat zijn historische kanonnen, dus daar kunnen geen hangslotjes aan worden gehouden. Maar er komt weer, voor alle verliefde stelletjes, er komt weer grote harten in Punda om je hangslot aan te hangen. Wij gaan even over naar een break. Zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met een padeltoernooi, want die sport wordt steeds populairder. U ziet het als u op Curaçao rijdt, op de verschillende plekken waar padelveldjes zijn aangelegd, is het soms heel erg druk. En vorig jaar werd voor de eerste keer een Paddle for Play toernooi georganiseerd. Dat wordt nu voor de tweede keer gedaan en dat wordt georganiseerd door het Children's Museum of Curaçao in samenwerking met Corendon en de Roundtable Curaçao op 11 en 12 april bij Ultimate Paddle in Santa Rosa. En het leuke is dat bedrijven tegen elkaar gaan spelen. Dus de mensen die veel werknemers hebben die aan het padellen zijn, die kunnen tegen elkaar in het padelveld gaan staan. En dat wordt dus op 11 en 12 april gehouden bij Ultimate Paddle in Santa Rosa. En er zijn verschillende prijzen te winnen, waaronder een vliegticket naar Amsterdam aangeboden door Corendon. Dan zijn de voorrondes van Cantado Mayo afgerond. 3 avonden lang in het festivalcenter waren verschillende groepen te horen. En zaterdag is de grote finale. Dan staan er 25 finalisten op het podium. En als je kijkt naar de groepen die de meeste zangers en zangeressen begeleiden, dan is groepen Oriri en Hoben Natimong wel de grootste leveranciers. Maar ook Grupa Sembra, Respet, Cosecha, Bida is heel populair met 4 zangers en zangeressen die ze gaan begeleiden. Veel plezier en veel succes. Dan gaan wij nog naar een interview met Farley van Heidoren. We hadden gisteren al aandacht voor het feit dat Duo een servicekantoor op Curaçao gaat openen. Maar Duo is ook heel erg bezig met het voorbereiden van studenten voordat ze naar Nederland gaan om te studeren. Hoe kun je die zo goed mogelijk voorbereiden? Dan gaat het niet alleen om taal, maar ook om andere zaken. En dat legt Farley van Heidoren uit en wat dat e-learning project precies inhoudt. Er is een rapport uitgekomen in 2020 van de ombudsman. En daaruit blijkt dat de jongeren ook op praktische zaken niet goed voorbereid zijn. Ja.
En daar wordt ook gevraagd om samenwerking te zoeken met de overheid om dit ook te tackelen. En Duo die is de kartrekker daarvan met andere organisaties en ook overheidsinstellingen. En via het e-learningstraject kunnen ze zich beter voorbereiden? Ja, in het e-learningstraject behandelen we de belangrijkste thema's, waardoor een jongere in Nederland heel vaak door het tekort aan kennis daardoor in de problemen komen. Er werd heel vaak in het verleden gericht op de taalachterstand. De jongeren zouden beter de taal moeten. Maar er zijn nog meer zaken. Het gaat niet alleen om taal dat er soms voor zorgt dat de kinderen het lastig hebben in Nederland. Nee, precies. Het heeft ook te maken met de vrijheid die ze krijgen. Om te lenen, om te kopen zonder te betalen. Je kunt de hele dag alles kopen in Nederland. Precies, ja. precies. En uiteindelijk als je dan ziet dat heel vaak jongeren in hun eerste jaren al in de problemen komen. Ja. Waardoor de tweede en de derde jaar niet goed gaat. Waardoor ze dan terug naar Curaçao komen zonder een diploma. En met een schuld. Met een schuld. En nou, we gaan een kantoor openen en ik denk dat een grote gros van de jongeren die nu terug moeten betalen, of die zijn nu wat volwassener. Nou, daar zijn de schulden eigenlijk al in Nederland begonnen. Ja, en daarom is er het e-learningstraject begonnen om ze zo goed mogelijk voor te bereiden. Is dat alleen voor de studenten of mogen de ouders ook meekijken? Nou, op dit moment is het alleen voor de pre-examenklasses, want we willen wel op tijd beginnen. Hè, dat ze beginnen te wennen het idee welke thema's belangrijk zijn. In de e-learning hebben we de hele e-learning ook op een pdf. Die de jongeren downloaden of in het Nederlands of in het papiaments. Okay. En die kunnen ze dan geven aan de ouders, omdat de ouders ook weten van oké, ik moet hier en daar opletten als mijn kind gaat studeren in Nederland. Want dat is ook belangrijk, hè? Dat de ouders erbij betrokken zijn. Het is niet een zaak van de kinderen alleen. Nee, ik vind het heel belangrijk, omdat ik ben zelf schuldhulpverlener van origine, 8 jaar bij gemeente Utrecht. En je ziet heel vaak dat de jongeren delen hun schaamte ook niet met hun ouders. Nee. Ja. En daarom is het van tevoren belangrijk, precies wat u aan het begin zegt. Je kunt in Nederland heel makkelijk lenen, makkelijker dan hier op Curaçao bijvoorbeeld. Ja, klopt, maar ook zaken zoals een verzekering, een WA, om te zorgen dat als je iets kapot maakt bij iemand, dat je die hebt. Het kost niks, maar het kan het wel hoge schade dekken. Mooi. Tot slot nog internationaal nieuws, want in Venezuela zijn gisteren 2 vliegtuigen geland met Venezolanen die teruggestuurd zijn vanuit Amerika. Donderdag landde eerst een vliegtuig van staatsluchtvaartmaatschappij Conviasa vanuit Mexico-stad. 313 gerepatrieerde migranten, waarvan 151 kinderen. En de minister van Binnenlandse Zaken, Diosdado Cabello, liet weten dat er sommige kinderen zelfs zonder begeleiding zijn teruggestuurd. En dat er van de 102 vrouwen aan boord 16 zwanger zijn. En er is ook een repatriëringsvlucht met Venezolaanse migranten geland. Dat vertrok vanuit Honduras. En daar zaten 198 migranten aan boord. En de minister bevestigde dat geen van de gerepatrieerde Venezolanen banden heeft met de Tren de Aragua. Dat is de bende waar president Donald Trump naar verwees om Venezolanen uit te zetten. En ook zegt de minister dat Amerika liegt als ze zeggen dat de Venezolanen die vastzitten in El Salvador gelinkt kunnen worden aan deze bende. Volgens de minister van Binnenlandse Zaken van Venezuela houdt Amerika de wereld voor de gek. Ze proberen de wereld te misleiden, aldus Cabello. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.